En goedemorgen lieve mensen. En goedemorgen lieve beepjes. Ik heb net weer een verhaaltje voorgelezen van Dickie Dick. En ik ben erachter gekomen dat ze van beatboxen houden. Kijk. Dat is niet de reactie die ik net kreeg hoor. Dat was echt. Ja, leuk! Nog meer beatboxjes! Nou, nu kijken ze alleen maar naar het schermpje boven de camera. Dat is niet de bedoeling. Marley wil alleen maar rechtop zitten. Dat is niet zoals Luna. Dus ik heb hem even zo met een stapel kussens neergezet. En sinds kort, oh, zijn ze ook echt dingetjes aan het pakken. En nog niet echt speeltjes, maar wel bijvoorbeeld hun jurkje. En als je een spuugdoekje bij ze neerlegt, dan pakken ze hun spuugdoekje. Ja, dus dat is eigenlijk een beetje een nieuwe ontwikkeling die ze een paar dagen sinds kort hebben. En heel erg hun handjes naar hun mond brengen. De handjes zijn nog niet echt open, maar ja, ze pakken wel een klein beetje dingetjes. Ja, jij trekt de hele dag door je jurkje omhoog, hè? Het is niet zo heel erg charmant. De meeste vrouwen vinden het prettiger om gewoon hun jurkje naar beneden te houden. Maar als jij hem liever omhoog hebt, dan is dat natuurlijk ook geen probleem. Als je maar wel recht blijft zitten. Oké. Maar ik denk dat je niet zo fijn vindt als je omvalt. Nee, hè, Loentje. Ik denk dat ze dat niet zo fijn vindt. Nee. Oh, Parpie. Recht blijven zitten. Ja. Ja? Blieuw? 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 Ja. Blieuw? Blieuw? Ja. Ja. Ja, zijn we zo lekker aan het praten? Ja, zijn jullie zo blij met mijn best? Zijn jullie zo blij met dit? Nou, Parpie gaat zo huilen. Eentje. Je was nog zelfs eerder dan het tel. Ja. En Loentje? Loentje niet, hè? Nee. Nee. Poeperipedipedipedieuw. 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 Oh, Loentje ook huilen? Loentje ook huilen? Oeh. Ook goed. Oh, nee. We zijn eventjes een wandeling aan het houden met de mama van Thomas en de baby. Ik sla je altijd graag op je been. En de beepjes. We gaan eventjes naar een koffietentje lopen. Lekker door de polder. Het is super lekker weer. Warmer dan we allemaal dachten. Ik dacht vanmorgen dat het echt rot weer was. Ik zei tegen Thomas, we gaan toch niet wandelen? Kijk naar het weer. Nee. Ik was... Zeg ze, heb je het weer buiten gezien? Ik was al naar buiten gegaan om even naar de supermarkt te gaan. Ik zei, heb jij het weer wel gezien? Jij zit op de hele tijd binnen. Super mooi weer. Zie je al die mooie raapzaadjes? Raapzaadjes. Hier? Raapzaadjes, fluitjes, kruidjes. Fluiten, kruid. En raapzaad. Dus dat gaan we nu eventjes lekker doen. Lekker eten. En ik weet niet of ik vanavond weer ga hardlopen hoor. Misschien morgenavond weer. Ik heb in ieder geval wel flink spierpijn van gisteravond. Daar een eitje liggen. Maar volgens mij is de bedoeling dat ze erop ligt. Maar ze ligt er niet op. Ze is op haar mama van het jasje. Ga je lachen? Ga je lachen? Ja! Ja!
Ja! Ben je zo'n vrolijke bebbe? Ben je zo'n vrolijke bebbe? Ja! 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 Geen luiers bij ons, tenminste, ik geloof van niet. En geen billendoekjes. Dus gelukkig zat hier een supermarkt om de hoek. Ik ben even naar de supermarkt gegaan en we hebben nu luiers van Albert Heijn eigen merk. Hoeveel luiers zijn er? 10? Volgens mij staat hier 10 luiers voor 1 euro. En je had ook van Pampers 10 voor 6 euro geloof ik, voor 10 euro zelf. Ik dacht, nou ja, dat is niet nodig voor eventjes onderweg. Dus ik heb even de goedkope gehaald en ik heb ook gelijk zonnebrand gehaald. Want dat hadden we nog niet in huis en het begint natuurlijk best wel lekker weer te worden. En verschoondoek, dat is ook wat apart. Ik vind die printjes op die luiers altijd zo leuk. Deze is weer heel anders. Super cute. Ja. Dus we gaan nu eventjes de luier van Luna verschonen. Dus dat zie ik er een poepie in. Ja. En die van Marley dan ook maar gelijk. We hebben nou trouwens doekjes thuis van Jumbo eigen merk. Maar ik merk wel echt dat ik Zwitser veel fijner vind. Zeker als je met je handen vol zit en je trekt een doekje bij Jumbo eigen merk eruit. Dan krijg je gelijk een hele rits eruit. En dan lukt het me niet om er eentje uit te pakken. Terwijl Zwitser, die geeft maar één doekje en dan misschien hooguit een half doekje erbij. Die je gewoon weer makkelijk erin kan poppen. Het is misschien een beetje... Verwend. Ja, verwend klagen dit. Maar dat vind ik dus wel prettiger aan de Zwitserdoekjes. En we gaan nu voor het eerst een keer ander soort luiers uitproberen. Dus ik ben benieuwd wat we daarvan vinden. We gaan het aan het einde van de rit wel zien. Kom Marley even kijken naar de zusje. Ja, kom je even kijken hoe je zusje wordt verschoond. Ja, hè? Ja, straks mag jij, hè? Er zitten allemaal pareltjes. Het regende net een heel klein beetje, dus je hebt hier... Ah, je ziet het niet goed. Kijk. De baby begint te lopen, we gaan even lopen. Jongens, dit klinkt misschien heel erg stom, maar 70% van de mensen die onze video's kijken, niet geabonneerd. En het is echt heel erg belangrijk om op ons geabonneerd te zijn. Als je toch al onze video's kijkt en niet geabonneerd bent, dan kan je het goed abonneren. Dan krijg je het gewoon in je abonnementenfeed. Een stuk makkelijker om te kijken en daarmee support je ons. Kijk, we willen niet de super commerciële Urkels uithangen, maar kijk, het is gewoon ook voor de kiddo's. Je support hun. Dus jongens, vergeet allemaal niet te abonneren op ons kanaal.
Klik hieronder eventjes op abonneren. En laten we gewoon snel naar de 200.000 abonnees gaan. Dat zou echt super tof zijn. En als je nog mensen weet die, waarvan je denkt, oh, dit is nou echt een kanaal wat hun moeten gaan kijken. Wat zeg dan even wat zij moeten gaan kijken. Zeg dan even, yo jongens, abonneer even op Stellen. Kijk nou, dat trekt ze net het rokje omhoog. Dat zagen jullie net ook al. Ik weet niet of er jongens babytjes kijken naar onze vlogs, maar even rustig aan, jonge dame. Dat gaan we niet doen, hè. Nee. Die rokjes moeten omlaag blijven. Dat is netjes. En ik zit hier lekker met Loentje en die trekt die rokje nog niet echt omhoog. Die zit wel de hele tijd met haar hand bij de zakje, want dat is ook leuk om vast te houden. En natuurlijk mijn handjes, dat zijn ook leuk. Oh. Er zit melkje op je lip. Hoe komt die daar nou ineens? Ja. Jonge dame, hoe komt er ineens melkje op je lip? Kom eens hier. Cute feestjes. Kijk, ze zit heel cute te sabbelen op haar handjes. Ze heeft gewoon waarschijnlijk een beetje honger, maar ik ben er ook de fles aan het geven. Maar ze was even een poeppauze aan het houden. Ik hoop niet dat ik mijn vinger op de microfoon had. Ik ben een dwaas. Oh, ze duimt. Oh, cute. Zo schattig, Barley. Ben je uitgepoept of niet? Ben je uitgepoept? Ben je uitgepoept of niet? Oh, cute. En niet je rokje omhoog trekken, dat is... Kijk, elke keer als ik aan de mond zit... Met huilen is het ook grappig. 1, 2. Kietiepetuut. Darcy gebruikt dus altijd mijn telefoon. Altijd. Ze heeft er zelf geen een en ze vindt het toch wel fijn om af en toe gewoon haar social media te kunnen checken. En als ze op de bank zit, zonder dat ze op de computer hoeft. Dus zij heeft altijd mijn telefoon. Altijd. En wat ze dus tegenwoordig doet, ze verstopt hem in de avond. Zodat ik er niet op kan zitten. Dat je denkt, ik zit er sowieso nooit op, want ik heb hem nooit. En nu zegt Darcy dus dat ze niet weet waar die is. Ze zegt dat ze niet weet waar de telefoon is. Ik heb hem nodig als wekker van morgenochtend. Dan moet ik morgen gewoon naar mijn werk. Maar ze weet het 100% zeker. Ze weet... Is dit een liegel? Ja, kijk dan. Ik weet het echt niet, jongens. Ja, hoe kan dat nou, Beef? Hij ligt ook echt nergens hier op de bank. Ze zegt, ja, ik ga nu de baby's doen, ga jij maar zoeken. Terwijl, ik weet gewoon 100% zeker, als we straks gaan slapen, dan heeft ze me ineens. En dan laat ze mij nu lekker nutteloos zoeken. Nou, bekijk het maar. Bekijk het maar.